Ik bedoel, je bent een solistische zangeres, maar we zien jou steeds vaker in duet. Ja, en dat is een heel bewuste keuze met Luc van Meeuwen. Gewoon omdat dat een heel aardig jongen is die fantastisch kan zingen. We lachen de hele dag. We treden heel vaak samen op. En het is gewoon heel gezellig. En dat klikt gewoon. En het is niet de bedoeling dat ik alleen maar duetten ga doen. Want we hebben er nu eentje voor de zomer. Echt een fantastisch leuk liedje. En daarna komen we alle twee met een heel mooi ernstig nummer tegen de donkere dagen aan. En misschien volgend jaar wel een album. Toch wel samen. Maar we blijven wel alle twee solo-artiesten. Nou, Mieke die was als kindersterretje wereldberoemd in Nederland en in België. Maar nu lijkt het erop dat België de overhand heeft ten opzichte van Nederland. Ligt dat ook aan die duettenreeks? Nou, nee, dat is al een hele tijd hoor. Denk ik dat België, ja, waarom? Het ligt niet aan de zenders, die tv-zenders die wij hebben, want die zijn er ook in Nederland. Ik weet niet waarom. Het kan goed zijn, Ivo, dat het volgend jaar weer Nederland is. Want ik zie wel in de agenda een beweging dat het weer heel veel meer Nederland wordt. Dus ja, laat maar komen. Als ik maar ergens op de bühne sta, weet je.